gisteren toen ried ik in zo'n del met de auto. Hoi, toen in één keer dus bam. Ik denk wat is dat? Ik denk wat joh, maar even zien, want het is net zo vier van hoe zo. Zie je, heel een stuk niet. Zijn er weer nog weer maar even voor? Als je, ik ried echt wat de bot, mag ik eerlijk zeggen, ik ried wat de bot aan de linkerkant. Paard! Wat een god, hè? Ik vind het ongelooflijk, wat een god, hè? Ja, het is natuurlijk nog een veilige situatie natuurlijk, hè? Dat kunnen we eigenlijk niet. Nee, let's go.